Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren. Het is weer maandag. Dank u wel voor deze mogelijkheid om bij u wat informatie te geven. Er zijn in het weekend of gisteren zijn er weer mensen getest. In totaal hebben wij 208 mensen getest als je de 7 mensen van het schip maar niet meerekent. Daarvan zijn er 1 inconclusief en die is nog geïsoleerd thuis. Dus we doen alsof hij wel positief is of zij, totdat wij het zeker weten. En van de rest zijn er nu 13 positieve gevallen, waarvan 8 mannen, 5 vrouwen. Er ligt nog 1 in het ziekenhuis, 5 zijn helemaal weer genezen, 6 liggen geïsoleerd thuis, of zijn geïsoleerd thuis, totdat ze geen symptomen meer hebben. En die 2 die erbij zijn gekomen, dus de dag ervoor waren er nog 11, 13 nu. Dat is eentje die al inconclusief was en die bij nader inzien toen we de test opnieuw, toen het laboratorium de test opnieuw draaien, kon die toch worden afgegeven als zijnde positief. En een contact daarvan is ook positief. Het is van belang daarbij aan te geven dat het juist nu in deze fase waarin we terecht zijn gekomen, ik herinner u eraan, we hebben maatregelen genomen, juist heel erg in het begin, om te voorkomen dat er mogelijk besmette mensen binnenkomen van plekken waarbij er een hoog risico was op besmetting. En nu is het focussen om te kijken of er geen lokale transmissie is. Grenzen zijn afgesloten. Mensen die daarna zijn binnengekomen, die zijn onder quarantaine. Daar hebben we nog een aantal van. We waren iets van 1500 mensen die we op die manier aan het monitoren waren. 90% daarvan is afgerond. Met andere woorden, 14 dagen zijn voorbij en dat is oké. Die zijn niet ziek geworden in die 14 dagen. 10% is nog steeds in quarantaine en die wordt nog steeds door ons gemonitord. En daarnaast hebben we een groep van achter de 30, ik denk 32 mensen die wij nog actief aan het monitoren zijn binnen. En dat is de groep, moet je daarbij voorstellen, mensen die contact hebben gehad met mensen die positief waren, et cetera, die groep. Dus dat is wat we aan het doen zijn. De reden waarom we dat doen, nogmaals, dus we hebben de grens afgesloten, proberen te voorkomen dat er mensen binnenkomen. Nu wat er is, dus we monitoren verder, maar de fase waarin we terecht zijn gekomen is om te kijken of er geen lokale transmissie is die wijder verspreid is dan wat we denken. We denken van niet. Waarom denken we van niet? Ik heb dat wel vaker uitgelegd. Omdat als dat zo was, als er honderden, duizenden mensen waren die wel degelijk besmet waren geweest, dan hadden we meer mensen in het ziekenhuis moeten zien. Dan hadden we meer ernstige zieke mensen moeten zien in het ziekenhuis en dat zien wij niet. En dat heeft te maken met die 80-20% regeling. 80% van de mensen hebben milde aandoening, 20% iets meer sevier. 5% komt in het intensive care terecht of die ligt dan een deel ervan op de beademing. Dus als er veel meer mensen ziek waren geweest, dan hadden we dat ook moeten zien in het ziekenhuis. Dat brengt mij meteen op, er was een video meer in het Papiermens waarbij een aantal dingen werden in twijfel getrokken tot wat wij proberen te roepen al deze dagen. En misschien is het goed als ik daar even op terugkom. Er werd geïnsinueerd dat we bewust weinig testen om de aantallen omlaag te houden. Dat is niet de reden om minder te testen als wat je zou doen denken. Je kunt wel hanteren test of een representatieve aantal te testen. Ik heb het een paar keer lopen roepen. Je bent beperkt door de middelen die je hebt, niet alleen het testmateriaal, maar ook de menskracht die je hebt om dat allemaal te doen. Er werd gesuggereerd dat we vaker bij asymptomatici moeten testen. Dus dat wil zeggen mensen die geen symptomen hebben. Echter, de waarheid is als volgt. Als jij geen symptomen hebt, is de kans ontzettend groot dat je ook niks gaat vinden. Als je niks vindt, als je negatief test, wil dat niet zeggen dat je niet geïnfecteerd bent, alleen dat wij het niet hebben kunnen detecteren. Dus je pakkans is het grootst bij mensen die wel degelijk symptomatisch zijn. Dat is juist het probleem. Je weet dat je van tevoren misschien ook wel hebt kunnen spreiden, maar de kans dat je een positieve test hebt bij die mensen is uitermate klein. Dus als je vaak gaat testen en je vindt een negatieve test en 2 weken later begin symptomen te krijgen en ik test je nog een keer en dan kom ik hoogstens misschien met een inconclusieve test terug, dan moet ik een paar dagen daarna weer gaan testen om te kijken of het positief is. En zo ben je heel makkelijk op 3, 4 testen per persoon als je lukraak iedereen zou gaan testen. Die aantallen hebben we niet. Daarom moeten we op een betere manier omgaan met de middelen en de mogelijkheden die we hebben om effectiever te testen.
Als we nu gericht zijn op lokale transmissie, ook om in voorbereiding te zijn op de volgende fase van wat gebeurt er nou als we hier doorheen komen zonder kleerscheuren, zonder al te veel kleerscheuren. Wanneer gaan we dan open? Wanneer maken we de maatregelen wat losser? Wanneer kunnen de grenzen weer open? Als de grenzen weer open zijn en er is nog steeds coronavirus die waart over de aardbodem en die zal er wel zijn, dan moet je bedacht zijn op wat men noemt een tweede golf, derde golf, whatever golf u het wilt noemen. De aantallen die wij nu gaan meten als wij gebruik maken van de syndromic surveillance, dat is een groep huisartsen die representatief verdeeld zijn over het eiland en die al 12, 13 jaar voor ons wekelijks informeren over infectieziektesyndromen. Nou, langs diezelfde systeem willen we proberen iets breder te gaan testen. Dus niet alleen maar heel secuur naar die case definition te kijken, maar iets losser. Om dan te kijken hoe is het inderdaad gesteld met die verspreiding, hoe wijd verspreid is het op de eiland. Omdat we dan die data beter kunnen invoeren in een model om onszelf beter te kunnen voorbereiden op een eventuele second wave. Het is dus niet zo dat wij bewust weinig testen om die getallen laag te houden. We kunnen ook niet liegen, zelfs al zouden we dat willen, omdat je dat ziet in het ziekenhuis. En het feit dat je daar niet ziet, dat moet eigenlijk de onderstreping zijn van wat we aan het doen zijn. Er is iets anders dat rond verteld is dat er 80% van de mensen asymptomatisch zou zijn. Dat is niet, ik denk dat wat er gebeurd is dat men verward is geraakt met 20% die ernstige aandoening heeft en 80% mild. Het is niet zo dat er 80% asymptomatisch zijn. Er zijn tot nu toe in de literatuur 3 goede studies waarvan gekeken is naar het aantal van asymptomatische mensen. Eén daarvan is dat schip, de Diamond Princess in Japan. Ik had eerder op de persconferentie trouwens gezegd dat het 3% waren, maar dat was fout. Het was meer in de richting van 17-18%. Maar de studies variëren, maar de gedachte is dat we rond de 25-30% maximaal soort asymptomatische kunnen vinden. Dus nog steeds het overgrote meerderheid van mensen die positief testen, die hebben wel degelijk symptomen. Dat is een belangrijk feit. 2, wat ik net noemde, als jij test terwijl je geen symptomen hebt, is de pakkans klein. Kan je wel verder mensen besmetten terwijl je geen symptomen hebt? Ja, waarschijnlijk 1 tot 2 dagen daarvoor. En dat weet je niet. Vandaar juist die social distancing. Niet alleen maar als je ziet dat mensen hoesten of niezen, maar sowieso probeer uit de buurt te blijven. Probeer niet te dichtbij te zitten, want de belangrijkste vorm van besmetting is nog steeds die druppeltjesinfect. Nou, ook daar was verwarring over, omdat gesuggereerd werd van het is niet alleen 2 of 3 meter, het zou de 6 of 7 zijn. Druppeltjes kunnen wat langer in de lucht. Ja, die druppeltjes hebben laten zien dat ze inderdaad iets langer in de lucht kunnen blijven zitten dan wat wij tot dan toe hebben aangenomen. Is de besmetting mogelijk op langere afstand? Kan best zijn van wel, maar het is niet de belangrijkste vorm van transmissie. De belangrijkste vorm van transmissie is nog steeds op redelijk korte afstand. Begrijpt u of houdt u in de gaten dat een grote groep die risico loopt om besmet te raken, gaat juist over hulpverleners. Dat gaat juist over artsen, verpleegkundigen die dicht bij patiënten zitten, die geen goede bescherming hebben gehad, die juist handelingen verrichten die aerosolvorming teweeg brengen, waardoor zij heel snel en veel en heftig besmet kunnen raken. Juist bij die groep, dat zag je bij SARS-1 ook, dat zie je hier ook weer. Het is juist in die groep, omdat het meer directe, meer op korte afstand transmissie is nog steeds de belangrijkste route. Vandaar die bescherming dat wij roepen, hou afstand, social distancing, fysieke distantie houden, omdat je daarmee de belangrijkste transmissieroute probeert te pakken. Ik laat het even daarbij. Er was wel een andere opmerking en dat ging over van een heel andere hoek, vanuit de hoek van de economie, waarbij er de melding werd gemaakt van, ja, waarom loopt de overheid alleen maar achter die ene idioot van de meneer Gerstenhoed achterna, want er zijn natuurlijk andere mensen die zich daarmee moeten bemoeien. Natuurlijk moeten andere mensen zich daarmee bemoeien. Is het zo dat we niet hebben bedacht dat deze maatregelen een impact hebben op de economie, op het sociale leven, op de financiën van het eiland, op de psyche van de mensen, op
Natuurlijk weten we dat. Natuurlijk doen we dit niet zomaar. Natuurlijk heb ik niet zomaar dat advies gegeven. Natuurlijk denk ik met name dat de ramp die daarna komt vele malen groter is. Ergo, ik wil dit even in bedenking geven. Als je te maken hebt met een aandoening die betreft de gezondheidszorg, dan is het een zaak en is het niet meer dan logisch dat de publieke gezondheid de leiding neemt in de maatregelen die moeten getroffen worden richting hoe die ziekte die op ons afkomt, die betrekking heeft op de publieke gezondheid, hoe dat het best aan te pakken. En dan wordt er vergeleken met andere landen van ja, wij zijn in de top 3 landen die de heftigste maatregelen hebben getroffen. Maar ik geef u dit ter overweging. China heeft dat na een tijdje gedaan omdat ze wel moesten, omdat het vlam uit de pan kwam. Kijk naar Italië. Je loopt het risico, kijk ook naar Nederland voor mij, maar kijk nu naar Zweden, die ook op de apps wijdverspreid geprezen werd, omdat ze heel veel lichtere maatregelen hebben getroffen. Helemaal niet zoals de rest. Maar nu lopen ze zich een ongeluk om andere heftiger maatregelen te treffen, want ze zien in dat het niet werkt en dat ze in de problemen gaan komen. Dat betekent iets. Het betekent namelijk 2 dingen. Dat je kunt wel de risico lopen om minder heftige maatregelen te treffen. Het gevolg daarvan zal zijn veel meer sociale en humane ellende. 2, alsnog het nodig hebben van maatregelen. Dus je krijgt die maatregelen toch. Of vooraf of achteraf. Met of met minder persoonlijke en humane drama en sociale drama. En dan nog, niet verdisconterend, het lange termijn effect van die human drama. Van het feit dat je ook mensen hebt verloren binnen een kleine economie. Dat je mogelijk cruciale mensen verliest. Alle mensen zijn cruciaal, by the way. Maar dat mensen in key positions, misschien je die kwijtraakt. Misschien dat mensen een posttraumatic, dat is helemaal niet misschien, die posttraumatic stress syndroom die er gaat komen. Ook richting doden. Ook richting severe disease. Ook richting deze trauma te hebben meegemaakt. Hoe verdisconteert zich dat in de economie? Want ook dat heeft effect op de economie. Dus de turnaround point binnen de economie zou weliswaar veel verder kunnen zijn dan je denkt als je geen maatregelen treft. Dus het is niet zo dat er een makkelijke 1-op-1 regeling bent. Nogmaals, ik pretendeer geen econoom te zijn, maar ik vraag u om dit even in gedachten te houden. Dat het niet per se zo is dat je niks had moeten doen, want het zou best eens kunnen zijn in welke economisch model dat je gaat hanteren, dat het dubbel zo zwaar kon gaan wegen, doe je dat niet. Misschien is het goed dat ik het voor vandaag hierbij laat. Dank u wel voor uw aandacht en tot morgen.